Heeft u lang getwijfeld over wat u aan zou doen? Een beetje, ja. Ja. Want meestal is het dezelfde dag dat ik even snel iets in elkaar zet. Zo. Oh, mooi. Hoe komt u aan zoveel kleren? Nou, ik maak ze zelf erom. Oh ja? Ik kan heel veel met stoffen doen. Ik vind het leuk. Zit u hier vaak? Ik slaap zelf soms ervoor. Echt waar? Ja, als ik even moe ben, zet ik mijn hoofd even hier tegenaan. En dan wordt u wakker. En dan ga ik weer. Wie na familie, wat hangt er allemaal aan de muur? Dat zijn allemaal hoofddoeken, hè? Dus anders is het net Sinterklaas zonder mij. Die mensen gingen vroeger met hoofddoek, net als toen de slaventijd, had je allerlei methoden om met elkaar te praten, weet je, tijdens de slaventijd. Oh. En toen de hoofddoek er was, dan gingen ze ook, weet je, met de bindwijze. Oh, dat was geheimtaal? Geheime taal. Via de hoofddoeken? Via de hoofddoek, ja. Ja. Zo, daar gaat hij weer. Weer eentje geplukt. Wacht maar even op de hoek. Maar wat betekende deze hoofddoek? Waar het naartoe wijst, dat weten ze van. Als ik kom lopen en mijn punt die wijst daar, dan is het, kom me daar ontmoeten gewoon. Als je dit laat hangen, dan weet men direct van wat dat betekent. Let them talk, laat ze maar praten. Die mooie korte. Hoe vindt u dat het nu 150 jaar geleden is dat de slavernij is afgeschaft? Nou, ik vind het goed. Ik was klein en toen was ik ook bij een mevrouw gezet in Suriname. Mijn moeder woonde dus in het platteland en moest je op school. En dan werd je ook zo bij een vrouw. Die mevrouw, haar vader was een Duitser en haar moeder een zwarte vrouw. Oh? En die was ook zo iemand. Ik heb zoveel mishandelingen daar gehad. Ja? Heel veel. Ik weet wat het is. Als iemand je zegt van, je moet die peper opeten, anders brand ik je met die strijkbout. Dan is het verschrikkelijk. En ik was een kind van 6 jaar of 7. Zo. Jeetje. Ik wil niet. Ik kan zeggen dat ik een beetje de slaventijd heb meegemaakt. Ik heb hier een snee, alleen maar van pak slaag. Echt waar? Echt waar. Heeft u daar nog last van? Heleboel. Ja. Ik ben soms heel emotioneel en verdrietig. Mijn hart huilt van binnen. Daarom wil ik niet over de slavernij praten. Maar u lijkt heel vrolijk, hè? Ben ik. Probeer het ook. Ja. Altijd. Gaat u ook nog dansen vanmiddag? Jazeker. Heel veel plezier vanmiddag. Dankjewel.